We gaan naar het tweede deel, Brieven van de Ziel. Zoals het eerste deel was een gedicht van Luc van Allaert. Dus Luc heeft het gedicht geschreven met als inspiratie Eerste Wereldoorlog. Nu het tweede deel zijn eigenlijk brieven van de ziel, brieven van de frontsoldaten zelf. Die naar huis schrijven, iets, die af en toe ook eens een gedichtje of zo schrijven. En eigenlijk de bedoeling van de componist was om eigenlijk de soldaten zelf een stem te geven. Want in al dat oorlogs, zeg maar, geweld, vergeten we soms de soldaten zelf. Ja? Die dus eigenlijk in de loopgraven zaten. En die soms kleine stukjes naar huis schrijven. Soms is het een brief naar de vader of naar een dochtertje of naar whatever. Zeer pakkende teksten, ook weer opnieuw op muziek gezet door Jurgen de Pillesijn. We hebben ook een mooie reeks foto's, dus zeer originele foto's, van een zekere Gustaaf Drossens. En wij hebben eigenlijk via VOS, de Vlaamse Onstrijdsvereniging, en Weerbaar Waasland, hebben we eigenlijk die foto's kunnen gebruiken. Het is de eerste keer dat die foto's eigenlijk ook speciaal digitaal gezet zijn en nieuw, laten we zeggen, bijgekleurd, zodanig dat ze bruikbaar zijn om te tonen. Er is een prachtige film van gemaakt, ook in 3D. En heel eigenaardig was eigenlijk, dat zijn originele foto's, die Drossens was een pater Drossens, die zat dus ook in de loopgraven te vechten. Ik denk dat hij eerder moest de gesneuvelden berechten, of zoals dat heet, ik weet niet juist wat. Maar in ieder geval heeft hij een fantastische reeks foto's genomen, maar ook met een soort 3D-camera. Speciaal, heel speciaal, dus waar je eigenlijk dan een speciaal brilletje moet opzetten en je ziet die foto's. En eigenaardig was die mensen in Nashville die ons logeerden, die hadden zo'n origineel doosje met van die 3D-foto's. En dat was natuurlijk ook van haar grootvader is dat gekregen, die originele foto's in 3D. En Drossels heeft er een hele reeks gemaakt en we zullen daar nu een selectie van zien tijdens het werk van Jurgen de Pillesijn, Brieven van de Ziel. De dood van Ypres zuigt naar dolle wensen en morst zijn
verlaten straten, stille vesten, stille vaart, waar op stenen kerkvaten oude schoonheid lag bewaard. Waar een volk in stille vrede zalig leefde in al die pracht. Kinderen van een goede stede en een heerlijk voorgeslacht. Ach, hoe staat ge nu vol wonden, vol deernis voor mijn oog, met bloedbeplekte gronden en rokend puin vertoog. Driften spreken, geest.
geesten, harten zijn uw steen. Schoonheid, onschuld mogen smeken, redding komt van zwaard alleen. Springt met zonder schreeuwen, wat is zijn buit? Het schoon van het leven. Naar glanzen en naar glolen, naar brandende gulden sporen. En fonkelen goud en rood. Fonkelen goud en rood. Beste vader, liefste moeder. Gisteren was ik met een paar vrienden op het kerkhof van Rennes, waar ook enige Belgische soldaten begraven liggen. Ik zag daar een meisje met haar fijne vingertjes een putje graven op het graf van een onze makkers en er een prachtige bloemenruiker in planten. Op de bloementuil, met een lintje omstrikt, las men een kaartje. Pension aux pauvres exilés, une petite française à son frère belge. Het trof ons diep. Toen heb ik volgende versen neergeschreven. Thank you.
Liefste, ik had deze morgen de postman wel willen kussen toen hij me mijn briefwisseling bestelde. Denk eens, eerst die brief van u, een brief uit de pannen, en een van Firmin, en een van mijn beste vriend van in vredestijd. Ik had nog juist de tijd al die lieve zoete woordjes te lezen, vooraleer naar de loopgrachten te gaan. En nu, ik zit te kijken naar buiten en ik denk, ik droom en ik schrijf eerst aan u. Ja, ik voel me soms wel alleen, zo ver van allen en alles. En ik kan soms over de borstwering van een eerste linie loopgraaf schouwen naar het lieve land, ginder, waar 's morgens de zon rijst. Oh, ik zou dat zo graag eens weer zien, mijn land, mijn dorp, mijn huisje, mijn raampje met het vredig gezicht van mijn lieve moeder. Weer horen eens de vermanende stem van vader en het lachen van de kleine zusjes. Het is zo heel ver weg, dit alles. Dank u voor uw gebeden. Ik voel zo goed soms wat voor mij gebeden wordt. En ik ook bid voor u en denk aan u in mijn lijden. Ge moet u over mij niet ongerust maken hoor, want zo vreselijk is dat niet. Voor een christen mens toch niet in elk geval. Ik ga u nu eens juist uitleggen hoe dat gaat. Het is heel stil overal. En ge ligt te luierikken in uw dekking, of ge zit een briefje te schrijven, of ge zit gezellig te lezen, zoals ik straks deed. Een machinegeweer. Het kan me niet raken. Ik zit achter de dikke muur. Een granaat. 600 meter van hier. Oh, laat ze maar schieten. Een beetje dichter nog. En als ze dan beginnen schieten, dat horen en zien vergaat en de grond onder uw voeten davert, dan steek ik een pijpje aan en ik laat ze doen. Simpel, hè? Ik beef soms wel een beetje, maar dat duurt nooit langer dan een halve minuut. Ik heb uw aangename brief met de foto van mijn familie ontvangen. Zie, ik kan u niet beschrijven wat ik toen gevoeld heb. Ik, die reeds zoveel vrede dingen heb meegemaakt, die tegen alles gehard en gepantserd ben. Ik heb geschreid gelijk een onbeholpen verloren kindje bij dat simpele papiertje. Ik ben een ogenblik geweest dat ik niet wist of ik droef of blij moest zijn. Geheel mijn verleden, al wat ik doorleefd heb, al wat ik bezit en bemin in mijn lief land, stond daar daghelder voor mijn geest. Het was voor mij geen oorlog meer. Ik was thuis. Weer thuis. Weer thuis. Dank. Dank voor die foto. Yeah.
Hier zijn de loopgraven, bevelen, attention! Elkeen naar zijn plaats. Schildwachten worden verdeeld over de gehele lengte der donkere, lugubere grachten. En dan wordt alles weer stil. Akeliger nu helpt de wind. Het stort regent. Dan wacht. Maar jongens waken, mijn land.
kwamen uit hun hol gekropen op hun knieën, de handen omhoog met de bibber om het lijf. Het waren 5 soldaten van onder 45 jaar. Ze stotterden, ja, ja, niet schießen, bitte. En wilden ons de hand geven. Toen zag ik een karaktertrek van onze Vlaamse jongens. Die wilde krijgers, zo bloedlustig op de vijand gestormd, die beweerd hadden geen gevangenen te nemen. Die vergitte jongens staken hun wapens in de linkerhand. En in hun rechter legden ze de bibberende hand van hun doodsvijand. En spraken, kameraad allemaal, kameraad allemaal. Sentence duly carried out at Pokeringa Town Hall at 6:10 a.m. at September 20th, 1917. De winter was vroeg gekomen dit jaar en het vroos en het was koud. Droef goot de maan haar vreemd licht over de wijde vlakte. Droef is de avond en droef staan de bomen in de witte helderheid van hun winterkleed. En toen, opeens, is kerstdag voor ons geboren in het vreselijke van die bloedige aanval. Mannen vielen en huilden hun laatste kreet en schreeuwden om hun moeder.
urenlang. Toen rees heel traag een vreemde klaarte na die vreselijke kerstnacht. In het vreemde licht van die vreemde morgen sloeg mijn makker opeens een lange, ijselijke kreet. En viel neder in de sneeuw. Rood bloed in witte sneeuw. Toen zet ge stil blijven liggen. Dat op de velden staat, nooit meer oorlog, nooit meer haat. De witte bomen staan in de grote vlakte en de wachters waken op de schansen. Gelukkig kerstfeest, mannen.
geweest. We waren in Nashville, we waren hier in Sint-Niklaas, nu in Ieper. Ik heb eigenlijk voor de muzikanten een kleine verrassing meegebracht. Ik zou ook van de gelegenheid willen gebruikmaken om een heel speciaal applaus te vragen voor het koor Stemband op Gora. Spijtig genoeg is hun dirigent ziek gevallen en kon er vandaag niet bij zijn, maar desalniettemin wens ik hem vooral heel hard te bedanken en heel hard te feliciteren met een prachtige, prachtige prestatie. Zo helemaal het einde van ons project, daar zomaar ingejumpt. Fantastisch. Proficiat. Ik zou iedereen nogmaals willen van harte bedanken. Behoud de thuiskomst. Dankjewel ook Frank Verdruy voor de prachtige recitatie. Van de Brussels Philharmonic, niemand minder dan Eddy van Oosthuizen. En dan natuurlijk alle mannen, alle muzikanten, Michael Mannes, Mark Kerkhoff, Jevan, Natasha, Ludmila, en Helena en Matthias aan het slagwerk. Hartelijk dank!